Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave,
Al 24 jaar ervaring. Het is fantastisch meiden wat ze hier hebben neergezet. Oh sorry dat ik niet omdoe. Maar ik ben een beetje jaloers op dit. En zo'n schoon vrouwen en zo schoon kunnen dansen. Het is geweldig. Mooi nog een applaus hebben voor Dansgroep Flash. Maar die kinderen niet alleen. We hebben twee meiden, grote meiden, die de leiding hebben aan onze Dansgroep Flash. En ik wil ze met de buitenmars hier naar boven hebben. Joyce en Sherry. Dankjewel. Ik heb voor die 25 jaar. Dankjewel voor de bijdrage aan de prinsenzitting van Prins Niels en minister Bart. En uiteraard willen we u bedanken en we kunnen beter doen met de meisjes of met de bloemte. Met de kleuren van de sociëteit groen-wit. Niels en Bart mag ik u verzoeken. Joyce en Sherry de bloemen te overhandigen. Er staan er nog meer. En die hebben allemaal jubileum. Geef ze maar even Hanneke. Dat is hun moeder. Regel maar. Zulke muziek, wat even. De prins wil ze toch even persoonlijk bedanken en feliciteren met 24 jaar Dansgroep Flash. En in het team dat we in Pleuren zijn, de dames van de Raad van 11 km vielen lopen nog steeds rond met die tombola-leutjes, met prachtige prijzen. De leutjes kosten 50 cent en de opbrengst is voor een goed doel de vastelavond in Valkenberg. Organiseren van optochten en zittingen. Maar Dansgroep Flash vandaag een geweldige bijdrage geleverd heeft. Allemaal persoonlijk bedankt en gefeliciteerd door de stadprins van Valkenberg, Niels de Eerste en minister Bart. Ja joh, het is maar goed als je mijn vrienden zelf is. Huh? Niels en Bart bedankt, Dansgroep Flash bedankt. Nog één keer een applaus voor Dansgroep Flash. Nogmaals bedankt namens de ganse sociëteit, namens Valkenberg.